Deze week vindt de 6e editie van het Iepen Regiobank de Westreen Sanjes toernooi plaats. De organisatie van het tennistoernooi moest wel een aantal zaken aanpassen. De KNLTB die had van begin af aan had hij dus al richtlijnen uitgevoerd. Volgens deze richtlijn hebben wij 160 man in het toernooi. Geweldig. Maar ja, daar zit een desinfectie binnen. We gaan route, derde erin, derde uit. Precies zoals het jet en het werkt. Het is de hele week al warm en dit weer mijn vierde wedstrijd van een zomerwedstrijd dat ik inpland staan. En ik heb 3 uur spelen onder graden van 30 tot 33 graden. Dus verschrikkelijk warm. Ik broek het woord heat, maar het is inderdaad warm. Het is extreem heat. Daar had iedereen mee te krijgen. Dus wat dat betreft zijn de omstandigheden voor iedereen hetzelfde nou met de warmte. En toen is het zien aan het tempo van de wedstrijden. De meesten moeten hun aanpassen aan het waar. Dat maakt mij alles. En ze hebben even de tijd om wat extra rust te nemen tussen de games door een ammerke wetter of een witte handdoek. En genoeg drinken, dat is echt heel belangrijk. Je zorgt wel dat je extra spullen meeneemt. Je krijgt als koele fles met ijs erin, extra handdoeken om wat verkwolling te zieken en je ziet het kaart op. Het gaat goed met de tennisvereniging van Veenwouden. Er waren zo'n 104 volwassen leden en 20 jeugdleden. En dat is het mooie ervan. We hadden dus een tenniskwallen erbij, tennisschool Grip. En wat we zeggen, we zijn geen concurrent van de omliggende verenigingen. Lidse winters, maar de jeugd hierheen helpen. Wij zijn dus een tennisvereniging met een eigen hal. Maar wij hadden die eigen hal dus helemaal geschikt voor de hele regio. Nou hebben we dat zo regelen dat ook binnen de hal hebben wat orenmeesken die binnenkomen, net alleen nog tennissers. Maar de gymnastiekvereniging had hier een hele baan. We hadden een geluidswegende wand tussen, zodat ze daar dus hun eigen sportbeoefeningen kennen. In de winter komen ook de voetballers, die komen dus binnen om te voetballen. Dan halen we de netten bij, dan kunnen ze sneurs, kunnen ze de hele dag zaalvoetballen. We gaan nog de ouderen gymnastiek, om zo te zeggen. Dus we gaan een hele, nog steeds maar centrumfunctie krijgen. En het lukt dus op die manier om de holle boven water te houden. Het toernooi wordt nog aan de mei snijden. Deelnemers zijn tevreden. We hebben dus een goede terugloop en organisatie. Dus als mensen komen, wie zegt dat ze zal komen kennen en dat ze dan ook tennisje kennen. Dus het voornaamste is organisatie en gezelligheid. Vliegend ben ik er geweest en het volgt tegen goede sfeer op het complex. En het is Krek Zuid-Frankrijk nou van dit hier. Wat ik zelf heel bijzonder vind is dat er van zoveel verschillende verenigingen mensen meedoen. Dus dat ze echt overal wij komen. Net alleen hier uit de omkrieten, maar ook verder voort. En dat we zelfs één deelnemer hebben die uit Sittard wij komt. En dat vind ik altijd wel een heel bijzonder verhaal. Zeer goed georganiseerd, vriendelijk, de sfeer eromheen. Het gaat vanzelf net alleen nog om tennissen. De mensen die willen graag aan het eind van de jonge een kwartiertje draaien, want dan gaan er toch wel een paar kratjes doorheen. En dat is wel heel leuk. Iedereen vindt het hier altijd leuk en gezellig. Het is hinget een gemoedelijke sfeer, dus de mensen komen heel graag weer om. En die zorgen er altijd naar uit om je weer heen te kennen.